De directeur van de stichting Sviatoslav, die het van een beetje van de rechter verschijnen moest, is Joert Wennet Kaam. Dat weer de tweede keer al. De politie had van de morgen nog bij hem aan de doorwest. Justitie neemt het een zeldzame vorm van minachting van de rechtbank dat de man net op daarheen kwam. En Auke zelden rust volgt voor u deze rechtszaak Auke. Waar wordt deze man correct van vertocht? Deze man wordt vertocht van twee dingen. Poging ter verleiding van een famke van Doe Tretjenier, een famke uit Tajikistan, die het onderzien hoerdekamer is via de stichting. En van grooming, dus dat hij bezocht had via internet seks mee had te krijgen. Waar is hij nou? Hij zit nu ook in Tajikistan. Dus zeiden ze het al, de politie had van de morgen bij hem onder doorwest. Want dat wie op bevel van de rechter. De vorige keer wie hij er net bij. Toen voelden ze van, hij moet er wel bij. Desnoods hel je hem op. Maar hij wie er gewoon net. Hij zit in Tajikistan. En waarom je er net? Hij zei dat hij eigenlijk hier niks te zieken had. Hij is onschuldig, zei hij. Boppen dat, zei hij van, in Skerne Gautum werd hij wennet. Had hij eigenlijk al geen leven meer. En dat wordt alleen nog maar slimmer als al die feiten boppen tafel komen. Boppen dat, zei hij, het famke, het slachtoffer, kan gevaar rennen als ik het Niger in Ljout bekend wordt in Tajikistan. Werd zij nou wennet. En wat de rechtszaak onbelangrijk, wat nou? Wordt er nou opzocht? Nee, hij wordt net opzocht. Er is wel zijn troch de rechter, maar ook troch justitie van dat het wel heel vervelend is dat hij er net is. Maar de zaak wordt wel gewoon behandelen, maar dan zonder hem. Zijn advocaat die zal dan voor hem opkomen. En dan zullen we in deze zaak te jaren krijgen wat er nou correct allegaar gebeurd is. Is hij nou nog wel directeur van de stichting? Nee, hij is intussen geen directeur meer, al sinds oktober net meer. Dat komt omdat, ja, troch de negatieve publiciteit, komt er eigenlijk geen geld meer binnen via donaties en giften om de directeur te betalen. Dus daar is geen geld meer voor, maar hij is nog heel tijd wel vrijwilliger voor de stichting. Tegen dank, Auke Zelderust bij de rechtbank Ljout.